Goedenavond, het is zaterdag 24 juli. Welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De snelheidsverlaging op de Haringvlietbrug is met 2 weken uitgesteld. Vanaf maandag 9 augustus mag je er niet meer 100, maar 50 km per uur. Met naar verwachting lange files naar Zeeland tot gevolg. Die snelheidsverlaging was eigenlijk voor komende maandag al gepland. Maar het is uitgesteld omdat de veiligheidsregio's meer tijd nodig hebben om zich goed voor te bereiden. De lagere maximumsnelheid duurt nog zeker 2 jaar en is nodig voor reparaties aan de brug. De gemeente Schouwen-Duiveland vreest voor de gevolgen omdat mogelijk meer zwaar verkeer gaat omrijden via de Dammenroute en de N57 om de files bij de Haringvlietbrug te vermijden. Mijn eerste gedachte was, zijn deze mensen allemaal hier in de zee verdronken? Want ik schrik ervan hoeveel kaartjes hier hangen eigenlijk. Ik vind het mooi, maar ik kan me voorstellen dat voor jeugd toch wel confronterend is. Maar het moet inderdaad geen circus gaan worden. De strandovergang bij Westerschouwen is al jaren een gedenkplaats voor overleden dierbaren. Naast de gedenkplaatjes hangen er sinds kort ook foto's bij. En dat stuit sommigen tegen de borst. De overgang zou op een kerkhof gaan lijken. Toch blijft de gemeente de plek gedogen. Het klopt dat er inderdaad nu ook wel hier en daar een foto hangt. Niet alleen van personen, maar ook van dieren. Dus ja, ik vind het zelf niet heel erg confronterend. Wij zijn niet voornemens om hier bijvoorbeeld of ze weg te halen of iets aan te doen. In Parijs hebben ze de slotjes en hier hebben wij gedenkplaatjes. De meeste mensen die vandaag de overgang passeerden, konden de plek wel waarderen. Nou, laat mensen dat lekker doen. Ja. Ja, wel goed. En ook wel leuk. Ja, wat vind je er leuk aan? Ja, het ziet er wel gezellig uit. Voor de bierliefhebbers, Middelburg heeft een eigen abdijbiertje. Dat werd dit weekend op het jaarlijks terugkomende Abdijbierfestival gepresenteerd. En dit bier bevat kruiden uit de eigen abdijtuin van Middelburg. Ja, we hebben een abdijbierfestival en we hebben een abdij, maar we hebben geen eigen abdijbier. Dus toen hebben wij vorig jaar maart in de abdij een abdijbier gebrouwen. Schenk maar in, zou ik zeggen. Hoe lang is er in deze abdij niet gebrouwen? Nou, wat we terug hebben kunnen vinden is dat Gilles en Jan de eerste brouwers waren in deze abdij in 1483. Maar wij hebben dat weer opgepakt in 2020. Even kijken. Proost. Zeeuwse klederdracht in een hip jasje. In Streekmuseum De Meestoof in Sint-Annerland is momenteel de expositie Goed gemutst te zien. Gebaseerd op de boeken van modeontwerpster Suzanne Baks-Plasmans. Er zijn allerlei kledingstukken te zien, maar mutsen spelen de hoofdrol. Die heb ik als inspiratiebron gebruikt. En daar heb ik gekeken naar de vorm. Ik heb gekeken naar het materiaal. Ik heb gekeken hoe droegen mensen dat. En ja, dan gaat er iets in mijn brein gebeuren. En dan ga ik ontwerpen en dat ontrolt zich vanzelf. Ik heb diademen gemaakt, geïnspireerd op de sieraden en op de spiegels en op de krullen. En ik heb zelfs een tasje gemaakt. Ik heb prachtige colliers gemaakt. En dat is wat je hier ziet. Het achterliggende doel dat is dat alles voor het nageslacht bewaard blijft. En dat het ook echt gemaakt kan worden. Als er iemand over 50 jaar die boeken openslaat, en dan kan alles nagemaakt worden, inclusief die mutsen. De expositie is nog te bezoeken tot begin volgend jaar. In de Kuiperskerk in Stad van Gent is tijdens de renovatie van de kerk achter een kachel een graf ontdekt. Vroeger was de begraafplaats van de stad op de plek waar de kerk nu staat. Maar al die graven hoorden geruimd te zijn. Dat maakt deze vondst bijzonder. Maar er zit een reden achter. In 1907 zijn alle graven die zijn geruimd. Maar stenen die niet meer gebruikt werden, of stenen waar bijvoorbeeld geen rechten voor betaald waren, of stenen die gebroken waren, die bleven achter. En is later gebruikt, een paar jaar later, om hier de vloer van de nieuwe bijbouw van de sacristie, om die daarmee te bedekken. Toen werd er dus al op een bijzondere manier gerecycled. En voor onderzoekers is dit een mooie ontdekking.
Ik vind het echt geweldig om zo in het verleden te kunnen duiken, maar zo een meerwaarde te kunnen zijn aan de geschiedenis van Stad van Gent. Want wat wij doen is in feite in kaart brengen, in beeld brengen, in boek brengen wat Stad van Gent allemaal aan historie heeft. En we zijn een rijk historisch stadje, hoor. De eerste oefenwedstrijd van het seizoen voor Hoek speelde tegen het Belgische Dikkelvenne. In de eerste helft geen goals en dit is wel een doelpunt. Jardel Constantia, overgekomen van Terneuzen, maakt de 1-0 voor Hoek. En dat is het eerste doelpunt van het seizoen. Van de voorbereiding, goed afgemaakt door de jonge speler van Hoek. Hoek is nog niet helemaal compleet. Is van Baks is nog met vakantie. En de aangetrokken Mohamed Jabbar Zada die sluit pas aanstaande dinsdag aan. Hoek komt wel op 2-0. Rick Impens op aangeven van Constantia. Een goede goal van Hoek. In de eerste helft waren er nog wat slordigheden. Maar in de tweede helft maakt Hoek dat goed. Hier zet Karim Banani de aanval op. Opnieuw Constantia als aangever. En Banani werkt af. Het wordt uiteindelijk 3-1. En daar is Hoek natuurlijk tevreden mee. Het was gewoon leuk om nog eens op het veld te staan na 8 maanden geen wedstrijd te spelen. En ik denk dat het wel losliep als eerste wedstrijd. Gemoedelijke pot. Mooi voetbal gezien, 4 goals denk ik. Dus dat was wel leuk. Voor de verandering was het een keer een grijze ochtend, maar het bleef vrijwel overal droog en het was zeker nog niet benauwd door die windkracht 3 uit het oosten. Maar vanmiddag begon de wind een beetje te draaien en langzaam kwamen er uit het zuiden ook enkele opklaringen. Daardoor werd de lucht onstabiel en er zullen vandaag voor de rest ook een paar regen- en onweersbuien zijn. En ook vannacht vallen er eerst een paar buien, maar later is het droog en dan ontstaan er enkele mistbanken. Met name in Zeeuws-Vlaanderen. Morgen gaan we verder met het wisselvallige weertype. Een depressie ligt dan tussen Engeland en Nederland. 's Ochtends zijn er enkele opklaringen, maar langzaam neemt de buienkans weer toe. En morgenmiddag is het met name landinwaarts erg buiig, met kans op flinke buien, met wellicht onweer of hagel. En meer dan 20 mm aan neerslag is mogelijk. De maximumtemperatuur is 21 tot 23 graden en er staat meestal een zwakke tot matige zuidenwind. En na dit weekend blijft het licht wisselvallig met soms een paar buien, maar de kans op onweer neemt af en er is iets meer zon dan dit weekend. Maar warm is na dit weekend zeker niet. En tot zover dit korte weerbericht en het Zeeuwse nieuws van deze zaterdag. Zometeen het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland.